Welkom bij HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit met Tom Verstappen. De voormalige held van de mijnwerkers Michel Diels verduisterde tussen 2020 en 2022 maar liefst €2,4 miljoen. Het geld was afkomstig van VZW KS Vriendenkring, een vereniging die de belangen van ex-mijnwerkers behartigt. Na een jarenlange juridische strijd heeft nu ook het Hof van Cassatie Diels zijn veroordeling bevestigd. Een kantelmoment voor de VZW, die nu voor het eerst openlijk breekt met de veroordeelde oplichter. Filip Peijers, je bent onze misdaadjournalist. Het hoogste rechtsorgaan in ons land, het Hof van Cassatie, heeft nu een uitspraak gedaan in de zaak rond Michel Diels. Vertel eens even. Misschien heel even teruggaan. Michel Diels is in eerste aanleg in Limburg veroordeeld geweest. 4 jaar cel met uitstel en dan het terugbetalen van boete ook gekregen, maar ook het terugbetalen van het volledige bedrag wat onvreemd zou zijn van dan KS Vriendenkring, de VZW. Ging om €2,4 miljoen. Wat hij moest terugbetalen, hij is dan een beroep gegaan tegen dat vonnis. Een Hasselt was dat. Die zaak is dan opnieuw behandeld geworden voor het Hof van Beroep in Antwerpen. Het Hof van Beroep in Antwerpen heeft eigenlijk gevolgd van wat gezegd werd in Hasselt. Heeft daar dan een iets zwaardere straf uitgesproken, namelijk dat Michel Diels 4 jaar kreeg cel, waarvan 2 jaar effectief. En opnieuw de volledige terugbetaling van dat bedrag, ongeveer €2,4 miljoen, plus nog eens die boete, plus een bestuurdersverbod. Ook tegen die beslissing is hij een beroep gegaan in de zin van naar cassatie getrokken, het Hof van Cassatie. Nu wat is het Hof van Cassatie? Daar wordt niet geoordeeld over de inhoud van de zaak, maar wel de juridische onderdelen. Dus is alles juridisch correct verlopen? Zijn advocaat Hugo van den Berg was van mening van niet. Hij sprak van het schenden van de rechten van de verdediging, wegens onder meer volgens dan meester Van den Bergen een soort lastencampagne in de pers. Ook Zual de Mier, die als Vlaams minister van Justitie een uitspraak zou hebben gedaan, wat dan nefast zou zijn geweest voor Michel Diels. Die zaak is dan behandeld voor het Hof van Cassatie, maar daar hebben ze nu geoordeeld van nee, juridisch niks fout, dus dat arrest voor het Hof van Beroep, dat blijft overeind, de veroordeling is definitief. Ja, en dat is eigenlijk een belangrijk moment, want daarmee zijn alle pistes in België alleszins uitgeput voor Diels. En dat maakt ook dat KS Vriendenkring, de VZW, ook voor het eerst openlijk standpunt inneemt. Hè? Ja, klopt. Nu goed, België, alle juridische procedures zijn achter de rug. Alleen heeft zijn advocaat nu al gezegd, we gaan naar het Europees Hof voor de Rechten van de Mens. Dat is nog altijd een hoger orgaan, ligt in Straatsburg, dus het kan zijn dat ze daar nog naartoe gaan. Gaan ze ook doen, had ik begrepen. Maar in België is alles voorbij en dat betekent ook dat de VZW, KS Vriendenkring, dat heeft nog altijd een bestuur de dag van vandaag en zij hebben zich voor het eerst openlijk uitgesproken over Michel Diels, in de zin van dat zij erkennen dat er inderdaad zaken gebeurd zijn die niet door de beugel kunnen. En ze hebben ook formeel afstand genomen van hun voormalige voorzitter, van Michel Diels, nog altijd erevoorzitter vandaag, die dus de vereniging bestolen heeft voor eigen gewin. Ja, want ze noemen hem ook openlijk een oplichter. Dat is echt wel nieuw, hè? Ja, dat klopt. Dus ze hebben voor het eerst gezegd van zijn advocaat, hij zelf, zij erkennen dat ze zaken gedaan hebben. Dat er zaken gebeurd zijn die niet mogen, dat er geld verdwenen is, gestolen is, geld dat de vereniging toekwam, €2,4 miljoen, smakgeld. Ze zeggen, hij heeft ons bestolen, hij heeft ons belogen, we hebben hard werk geleverd, maar hij heeft daar misbruik van gemaakt, dus we kunnen hem niet langer steunen. Ja. Ze zeggen ook in een mededeling van, als jullie benaderd worden door Diels, door Michel Diels, hij krijgt geen steun meer, ook geen politieke steun meer. Moest hij toch beweren dat dat wel het geval is? Ga daar niet op in als hij zaken vraagt, want het klopt niet wat hij zegt. Dat duidt er misschien al op dat er wel zaken al gebeurd zijn, dat er misschien al mensen benaderd zijn geworden door hem. Dat weten we niet. Maar ze roepen wel openlijk op om hem niet langer te steunen. Want opvallend is, als je op Facebook bijvoorbeeld gaat kijken, er zijn nog steeds mensen die hem een goddelijke status toedichten. Nu, Filip, om dat te begrijpen, moeten we eigenlijk teruggaan naar de jaren 80, 90, hè? Ja, misschien heel even de geschiedenisboeken induiken. De mijnen zijn destijds gesloten. Er was heel veel heis aan Limburg, heel veel mensen die hun werk verloren, hun job verloren. Michel Diels was destijds ingenieur, stond op de barricade, letterlijk en figuurlijk. Hij heeft dan altijd gestreden voor de rechten van de mijnwerkers. En nadien is ook een VZW gekomen in 2012, KS Vriendenkring. Diels staat dus mee op de barricade. In 2012 wordt er dan een VZW KS Vriendenkring opgericht. Waarom heeft hij dat eigenlijk gedaan? Wel, ze hebben eigenlijk onderzocht, is alles correct verlopen destijds met de afhandeling van die ontslagengolf. Er zijn toen rechten afgesproken voor de mijnwerkers. Er zijn mijnwerkers vervroegd met pensioen gegaan. Alleen hebben zij dan
gezien, bestudeerd vanuit Kaas Vriendenkring, dus dat kernbestuur waaronder Michel Deels eigenlijk het grote boegbeeld was. Ook wel de trekker van het hele verhaal. Hij heeft gezien van, kijk, hier klopt iets niet. Hier zijn foute berekeningen gemaakt door de pensioendienst, waardoor elke mijnwerker van de Kempse steenkoolmijnen, elke mijnwerker van toen die nu pensioen geniet, een C, te weinig pensioen heeft gehad, achterstallen, en ook de dag van vandaag nog te weinig pensioen krijgen. En wij gaan ervoor strijden dat dat toch meer moet zijn. We gaan dat bestuderen en we gaan ermee verder. Ja, en dat is op zich een nobele taak dat ze op hun hebben genomen. De VZ2 start eigenlijk heel erg kleinschalig, een aantal mensen die zich samenzetten. In 2020 verandert dat. Wat gebeurt daar dan? Wel, het komt erop neer dat Michel Deels plus het kernbestuur van de VZ2, dat zijn niet veel mensen, 10, 15-tal mensen die er echt begaan zijn, die daarmee bezig zijn, die heel dat pensioendossier van de mijnwerkers aan het bestuderen zijn. Zij krijgen op dat moment de politiek achter zich, of toch een aantal politiekers, voornamelijk uit Limburg, die mee op de kar springen. Ze zijn aan het lobbyen tot in Brussel toe, met succes, want die kwestie, dat pensioendossier van de mijnwerkers, gaat op een gegeven moment behandeld worden tijdens een lopende regering. Dus we hebben een lopende regering, die zaak komt naar het parlement en, toch wel vrij verrassend, ze bereiken daar een 2/3 meerderheid, waardoor een nieuwe pensioenwet wordt gestemd, dat is op 7 mei 2020. En de nieuwe pensioenwet zegt van, het klopt, mijnwerkers hebben te weinig gehad, met gevolg dat er een herziening komt, gemiddeld €25.000 voor iedereen, die dan te weinig pensioen heeft gekregen, maar ook maandelijks gemiddeld tot 200 pensioen extra voor die mensen. Wat dus eigenlijk een massa geld is, waardoor op dat moment Kaas Vriendenkring enorm groeit en enorm veel aanzien krijgt ook. Ja, en dat zorgt ook dat Michel Deels echt god wordt op dat moment binnen die vereniging. En sterker nog, de VZ2 explodeert nu. Je zou kunnen denken, de buit is binnen, toch explodeert de VZ2 en komen er ook zeer veel lidgelden en giften toe. Waarom is dat eigenlijk? Na het eerste succes, dus Michel Deels had het toen gekund, hadden ze een bestandbeeld gebouwd. Dus grote status, boegbeeld. En hij zegt op dat moment, kijk, we hebben deze strijd gewonnen, deze veldslag hebben gewonnen. Maar de oorlog is niet voorbij, er zit nog meer. We hebben nog recht op veel meer. We gaan daar ook voor en we hebben jullie daarvoor nodig. Dus wat wordt er gedaan? Er worden leden geronseld, mensen moeten lidgelden betalen. Mensen die dan al extra pensioen hebben gekregen, of pensioen waar ze recht op hadden, met vertraging hebben gekregen, maandelijks extra pensioen. Zij geloven Michel Deels, uiteraard, want die eerste veldslag die is gewonnen. En zij gaan lidgelden betalen, maar ze gaan ook vrije giften doen. En er komen heel veel oproepen vanuit Kaas Vriendenkring, ondertekend door Michel Deels als voorzitter, van kijk, steun ons, want wij gaan juridische stappen nemen, wij gaan met advocaten onder de arm, gaan wij verder en wij gaan nog meer geld krijgen. Op een gegeven moment is er wel sprake van €10.000, €80.000, €85.000, €100.000 smakgeld. En de ex-mijnwerkers, vroegere mijnwerkers, die kompels, die geloven dat en die storten massaal geld. Dus er komt heel veel geld bij de VZ2 binnen. Philippe, dan zitten we in de periode van 2020. Men heeft net die grote overwinning behaald. Het ledenaantal van VZ2 KS Vriendenkring dat explodeert tot een 6.000-tal leden. Dan gaat het heel hard voor de VZ2, maar ook heel erg snel gaat het hard mis. Hè? Dus het geld stroomt binnen. Nogmaals, vrije giften die mensen betalen, lidgelden wat mensen storten op de rekening van de VZ2 KS Vriendenkring. Alleen is rond diezelfde periode, dus dat het geld massaal binnenstroomt, wordt er een feitelijke vereniging opgericht, dus naast de VZ2 met dezelfde naam, Kaas Vriendenkring. Er zijn 2 rekeningnummers in omloop en er wordt in totaal een paar miljoen euro tot €2,7 miljoen wordt er op die rekeningen gestort. Alleen dat geld blijft daar niet staan. Dat geld gaat naar andere rekeningen, hele grote bedragen, worden doorgestort, doorgesluist naar andere bankrekeningen van mensen die vaak niets te maken hebben met Kaas Vriendenkring. Echte verantwoording is er niet. Er zijn ook cashafhalingen, grote cashafhalingen. Daarover bestaat niet echt duidelijkheid waarvoor dat geld moet dienen, maar het verdwijnt wel van de rekeningen van Kaas Vriendenkring. Dat valt op bij het CFI. Nu, het CFI was TFI. CFI is de waakhond van het bankwezen. Wanneer er verdachte transacties zijn, die zij zelf niet kunnen verklaren, veelvuldig, hoge bedragen, dan gaan ze een alarmbel trekken. Ze hebben daar ook van melding van gemaakt dan in dit geval, want dus zij zien heel veel geld wordt versluist, €100.000, een paar miljoen euro, verdwijnt van die rekening en ze kunnen dat niet thuisbrengen waar dat voor dient. Zij melden dat
De politie wordt ingeschakeld, de gerechtelijke politie in Limburg, federale gerechtelijke politie in Limburg, gaat ermee in de slag en zij openen een onderzoek. En opvallend is dat zeer snel gebeurt na het oprichten van die feitelijke vereniging. Nu, in alle stilte wordt er dan achter de schermen de hele handel en wandel in kaart gebracht. Toch duurt het een kleine 2 jaar voordat de zaak echt aan het licht komt, hè? De speurders moeten een bangonderzoek voeren. Zij gaan ook huiszoekingen uitvoeren bij mensen die worden gezien als vrienden, mensen uit het entourage van Michel Dielst. De andere bestuursleden gaan ze kijken van de Kaasvriendenkring. Hoe zit het bij hen? Zijn hun bankrekeningen gebruikt? Ja of nee? Ze brengen alles in kaart en in 2022, in september, gaan ze dan over tot actie met gevolg huiszoekingen en ook arrestaties rond Michel Dielst. En op dat moment komt Kaasvriendenkring en het bestuur, hun boegbeeld, ook natuurlijk groot in het nieuws. Ja, en de politie weet op dat moment heel goed hoe dat de vork aan de steel zit. Toch komt er dan vanuit de gevangenis en bij monden van het bestuur van Kaasvriendenkring toch wel een zeer bizarre verklaring naar buiten, hè? De bestuursleden worden gearresteerd. In het geval van Michel Dielst, hij wordt ook aangehouden na zijn verhoor. En dat leidt tot een bijeenkomst van de vroegere mijnwerkers. Dus de Kaasvriendenkring, de VZW, roept de mensen bij elkaar. En daar gaan de naaste vrienden, de vertrouwelingen van Dielst, spreken naar de mensenmassa toe. Nu, hoe gebeurt dat? Voor aanvang van die vergadering, van die toespraak, heeft Michel Dielst vanuit de gevangenis contact met iemand van bestuur. Die noteert alles wat Michel Dielst zegt, van hoe het gegaan is. Dat A4'tje, meer is het niet, wordt overhandigd aan de persoon die daar iedereen gaat toespreken. En die opent het woord en vertelt een heel vreemd verhaal. Michel Dielst is het slachtoffer van de Hongaarse, Bulgaarse maffia. Hij zou daar zijn afgeperst, gemolesteerd zelfs, pogingen tot vergiftingen. En dat is de reden dat wat er nu aan de hand is. Michel Dielst heeft geld moeten betalen aan de maffia voor zijn eigen veiligheid te garanderen. Dat was een heel vreemd verhaal, wat ook al heel snel daarna ontkracht wordt. Fout begrepen luidt het dan. We hebben die boodschap fout gebracht. Dat was niet de bedoeling. Maar natuurlijk, op dat moment is de geruchtenmolen wel aan het lopen. Ja, nu op dat moment weet de politie eigenlijk zeer goed waar dat het geld wel effectief naartoe is gegaan. Vertel eens even, Philippe, waar is het dan naartoe gegaan? Want het gaat over 2,4 miljoen euro, dat is een zeer groot bedrag, hè? Alvast niet naar de maffia. Dat is heel duidelijk. Die 2,4 miljoen euro, ze kunnen niet alles terugbrengen, maar ze zien wel natuurlijk vanwege stortingen naar rekeningen van vrienden. En dan zien ze ook onder meer dat het geld besteed wordt aan verbouwingswerken op de plaats waar Michel Dielst woont. Hij woont bij zijn zoon in een bijgebouw. Dat wordt volledig gerenoveerd. Die zoon krijgt ook een nieuwe keuken. Dus het interieur wordt aangepakt. Het gaat om 100.000 euro's. Er zijn documenten van een lening die wordt gegeven aan Michel Dielst. Het aflossen van een hypothecaire lening van Michel Dielst. Dat geld wordt dus gegeven uit VZW Kaasvriendenkring. Daarnaast, eigenlijk ook voor het plezier van Michel Dielst, er gaat 200.000 tot 400.000 euro, blijft achter, blijft plakken, bij een bar in Diest, de Scarlet Club. Die uitbater daarvan wordt verhoord en die zegt er ook in zijn verhoor aan de speurders van, ja, ik ken die man Michel Dielst, dat was eigenlijk mijn beste klant. Die kwam hier op een gegeven moment, maandenlang, bijna dagelijks, feestjes organiseren, heel veel champagne drinken. Want er zijn verhalen van champagnebaden met vrouwen en dergelijke, dus hij genoot erg van het leven, zullen we zeggen. Ja, of dat daadwerkelijk champagnebaden zijn, dat is misschien overdreven natuurlijk, maar wel dat er heel veel champagne gebruikt is, dat er gebubbeld is, zullen we zeggen, dat er vertier was met vrouwen en dat dat voor 100.000 euro's geweest is. Dat is echt wel een smak geld wat daar is blijft plakken voor het plezier van Michel Dielst. Vrouwen, ook rode draad doorheen, zeg maar het misbruik van die gelden. Er is geld gegaan naar een goede vriendin van hem. Zijn ex-vrouw heeft geld gebruikt van de VZW voor eigen gebruik. Er is een auto gekocht voor een uitbaatster van de horecazaak waar Michel Dielst kwam. Michel Dielst leerde een nieuwe vriendin kennen in Brussel, waar hij een appartement, flat, huurt bij een hotel. Die vrouw krijgt ook maandelijks geld toegestopt. Allemaal geld wat eigenlijk van Kaasvriendenkring is. Philippe, Michel Dielst wordt dan uiteindelijk voor de rechter gebracht. Welk beeld laat de man daarachter? Wel, als we kijken naar de rechtszaak in eerste aanleg, dus correctioneel voor de rechtbank in Hasselt, was er eigenlijk geen beeld van hem, want hij is daar nooit geweest. Zijn advocaat Hugo van den Berg heeft toen gesproken.
gezegd dat zijn cliënt ziek was, dat hij in het ziekenhuis lag, dat er grote problemen waren, dat die mensen gezondheid, dat het echt niet goed was met hem en hij er daardoor niet kon bij zijn. Nu, ons bereikten andere berichten. We hebben informatie dat hij bijvoorbeeld 's avonds op café zat, in een café waar hij vaak kwam, een horecazaak. Dus dat kunnen we wel een korrel zout nemen. Nu goed, wie daar toen wel was in Hasselt, een grote groep ex-mijnwerkers, sympathisanten, die zelfs luid geapplaudisseerd hebben voor Michel Diels toen zijn advocaat het woord nam, die niet wilden geloven dat hij de VZW bestolen had, dat hij hen bestolen had. Nee, Michel Diels had dat gedaan voor hen, om mijnwerkers hun problemen te betalen, om advocaten te betalen in het zwart, om juridische experts in het zwart te betalen. Dus dat geld had gediend voor de goede zaak, voor die strijd voor meer pensioen. Want dat is op zich heel opmerkelijk, hè? Omdat je de dag van vandaag zie je dat nog steeds, dat er toch wel een behoorlijke groep mensen is die, ja, waar dat Michel Diels toch een god voor blijft ook. Hè? Ondanks de veroordeling, ondanks de feiten die er zijn. Hè? Hij heeft natuurlijk veel betekend voor die mensen. Op dat gebied kan ik dat wel begrijpen, hè, want hij heeft veel gedaan voor die mensen. Alleen ja, blijkt dat vandaag niet meer zo te zijn. Want ook zijn eerste aanleg heeft hij 4 jaar gekregen, met uitstel weliswaar. Het volledig bedrag wat hij moet terugbetalen, een boete, bestuurdersverbod. Daarna is hij in beroep gegaan, is dat voor het Hof van Beroep gekomen. Daar was Michel Diels wel. Hij heeft er ook het woord genomen. Kom over als een heel charismatisch man. Een man die duidelijk overweg kan met het publiek, die weet waar hij moet spreken. Maar hij heeft er ook wel een onsamenhangend verhaal verteld. Hij vertelde dat iedereen, de mijnwerkers, hem vergeven hadden voor het misbruik van die gelden. Hij heeft daar toegegeven, ja, klopt, ik heb gelden gebruikt voor mezelf. Geld wat niet van mij was, heb ik toch gebruikt voor mijn eigen plezier. Ik heb daar spijt van, maar niet vergeten, ik heb heel veel betekend voor die mijnwerkers. Dus ergens had ik daar recht op, zo kwam dat over. Ja, nu in Antwerpen gingen ze daar niet in mee, hè? Nee, dus hij had al bij het begin van de podcast gezegd, hij is daar opnieuw veroordeeld voor die feiten. Ietsje zwaarder zelfs, doordat die celstraf van 4 jaar voor de helft met uitstel werd. Maar goed, hij is dan nog naar cassatie getrokken. En dan hebben we begin gezegd, daar hebben ze alles verworpen, zeg maar. De bezwaren die er waren juridisch, waardoor dat die veroordeling definitief is. Ja, en zo valt eigenlijk het doek toch alleszins in België over dat proces en over die zaak. 2,4 miljoen euro. Hoe gaat Michel Diels dat terugbetalen? Gaat VZW KS Vriendenkring dat bedrag ooit terugzien? Er is natuurlijk heel veel geld verdwenen, opgemaakt, opgesoupeerd. Een eerste aanleg, zoals de advocaat van eerste aanleg zei van de VZW, dan van KS Vriendenkring. Hij sprak over het geld, is naar hoeren en tamboeren gegaan. Dat geld komt niet meer terug. Dus hoe gaat hij dat terugbetalen? Het lijkt me een heel moeilijk verhaal. Ja, want bij Diels zelf is er ook niets meer te halen, blijkbaar. Hè? Ja, dan weet ik niet of daar bij hem zelf niets te halen valt. Maar het lijkt er wel op dat hij niet veel meer heeft, nee. Nu, opvallend is dat VZW KS Vriendenkring voor het eerst dan ook openlijk een standpunt heeft ingenomen. Hè? Klopt, ja. Natuurlijk ook. Nu die veroordeling definitief is, geven zij daar dus meer inkijk in van hoe het gegaan is. Ze zeggen van dat klopt dat geld verdwenen is. Ze zeggen ook, ik heb het al gezegd, oppassen als jullie benaderd worden door Michel Diels. En ook, bijkomend, hij is ook de oorzaak van het gegeven dat wij lange tijd niet veel hebben kunnen doen. Want door heel dat onderzoek was de rekening bevroren van de VZW, waardoor zij geen toegang meer hadden tot geld wat er nog op stond. Ze hebben zware advocaatkosten gehad. Dat heeft lang geduurd, want die procedureslag die is nu pas achter de rug in België. Het heeft heel veel geld gekost. Geld wat eigenlijk had kunnen dienen voor, zo zeggen ze bij de VZW, de goede zaak. Niet vergeten, de VZW probeert nog altijd meer pensioen te krijgen. Zij zijn nog altijd van mening dat ze recht hebben op meer. Nu goed, de politiek heeft afstand genomen van Michel Diels. Het lijkt er ook niet op dat zij nog erg veel die nieuwe procedure ondersteunen of die nieuwe strijd van de mijnwerkers. Er is wel ondersteuning, er is wel steun van sommige politici. Dat is niet meer zoals het was voor 2020, voor die nieuwe pensioenwet. Dus dat wordt een heel moeilijk verhaal, ook al omdat die zaak ook al voor het Hof van Beroep is gekomen, dat ze daar ongelijk hebben gekregen. Dus ik denk dat het verhaal nu wel geschreven is. Ja, Philippe, ik onthoud vooral dat Michel Diels naast het geld, de schade dat hij daar heeft aangebracht, ook op politiek vlak eigenlijk wel wat schade heeft aangebracht aan VZW KS de Vriendenkring. Je gaat dat voor ons natuurlijk blijven volgen. Wil je thuis op de hoogte blijven van dit en ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast
vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws app.